Hier van harte gefeliciteerd met de schone poster van Jokes en Vasteloord. Je stond er allebei op. Wie is het zo gekomen dat je met een kop op de poster stond? Nou, de 11e van de 11e, we hadden het gelezen dat er dan een actie was dat ze een foto in moesten sturen en dat ze dan met die kierbus op de poster kon komen. En wij drieën eigenlijk hebben die kans aangegrepen, maar mijn best cabron, zijn vader, is er van afgevallen, want hij past er niet meer op. Selfies moest hij voorleggen. Het idee was eigenlijk voor heel ontstaan. Toen hadden we spontaan een selfie gekozen van 11/11 van 2014, moet ik even goed zeggen. En toen was ik eigenlijk weer een zoeken naar een idee, want toen kwam we een idee om dat gewoon als traditie te gaan doen. Waarom doen we dit niet nog een keer? Dus er is een actie geweest van op 11/11 van Jokes in Venlo om selfies in te sturen naar de website van Jokes. En de mooiste selfie wordt dan ook gekozen voor de poster. Ja, hij is net onthuld, de poster. Misschien kent je hem even laten zien. Wat is uw eerste reactie? Wie vindt je hem? Ik vond het heel schitterend. En Leon, bedankt voor de poster. Bedankt. Volgens mij de 5e poster die dit gemaakt is. Dit is de 5e, ja, volgens mij vanaf 12. Ken het? 12, 13, 14, 15. Ja, de 5e. En dicht een reactie over de poster. Ja, fantastisch. Ik ben helemaal vereerd om erop te mogen staan. Ik hang nu dadelijk, het is een oplage van 4000 heb ik begrepen, bij iedereen voor de raam met mijn poffertje. Dus ja, dat is fantastisch. Waaraan moet volgens tegen een poster, een Vasteloord poster voldoen? Ja, dat moet sowieso bont zijn. Bont, gekleurd en joeksig. Vooral joeksig. En de poster van Venlo, dat moet natuurlijk Vasteloord en Venlo op staan. En in dit geval de Jokes aan. Dus ze zullen dadelijk overal herkend weer. Dan weer ik nog bekender dan, ja. Nee. Ja, het is een heel raar gevoel en het is fantastisch. Ik vind het heel erg leuk. En, we zitten tussen de stad Hoes in en het komt goed. En ja, dat komt ook allemaal wel goed, het zussen. Dus tevreden mensen? Heel tevreden. We gaan fantastisch Vasteloord in. Ja. Schoon dag. Dank u wel, ik ook.